Maar ja, als ze daar open, hij is aan het winnen. Hij kan hier gewoon die fucking glitch in. Op de tijd geven. Hij had de tijd zal helen. Boom! Oh, nice. Yes. Ik vind echt dat eigenlijk zo'n schrijven iets. Schrammen. Schrijven Shit, is oh, eigenlijk dat zo'n is schrijven horen. Schrijven. Gewoon één lijn Roept gewoon heel die kamer Gewoon even een mond van hebben Één koren. lijn zo horen. Spit gewoon in. Ik wil even horen, fuck, dat boeit mij niet. Love you. Ik wil even Love you. Kom. Ik wil even I in. love Ik you. wil even horen. Ik wil even horen ontsporen. Of ik wil je vallen naast de sporen. Voordat een trein vertrekt. Oh, gewoon die tekst, Spit ja. gewoon, spit echt. Gewoon uit u. Een beetje flik. Ja, ja, ik echt. Dat wordt hier al Ik voel dat. Dat jij een talent bent. Dus, ik heb dat in mij. Oh ja. Dat ik voel dat jij een Ik wil het talent bent. voegen. Hoe is het? Ja, Is van er allemaal een kroegen. Af. Ja. En ook wel cafés in deze dorp. Nee. Maar ik zei van shit, ja. Maar ik wil deze ook wel meer doen. Met de mannen elk jaar in deze kroeg. Ja, want deze is mijn vroeg. Boom! Dat is zijn voeg. Wie voegt er nog iets aan toe? Wie voegt er nog iets aan Wie voegt er nog iets aan toe? Jawel. Voegen. Kom on, schrijven! Sam, ik moet gewoon Nee, Dit hebben we lul weinig. Behalve de maasmo en we hebben niets zinnig gezegd, hè. Lult gewoon niet. Ik ga zelf voegen op de naslaan ramen. Wat? Doe dat. Voegen. Voegen, plamuren, doet de mijn na. Mijn in na. Boterhammetjes smeren met de naslaan, dat doet de mijn in na. Ja. Nu ik heb plamuren. Dat doet mijn in na. Nu ik heb het zetten. What the fuck. Ik heb het. Dat je lekker, dat je niet lekker, ik wil het niet. Misschien. Ook met de naslaan smeren. Raad niet. Wat een. Raad ik totaal niet. Raad ik totaal niet. Helemaal niet. Zie, schermen, wat kun jij spieken? Beetje hard, beetje baard, beetje zaag. Oké, je bent klaar, ik voel het. Schermen, je moet het wel doen, hè. Begin ik iets behaard. Zie. Sjanne, jij hebt dat plaatje al vanaf dat wij een kinder waren. Dus waar, het is nu tijd om je waar te maken. Samen we zijn met je ons talenten allemaal. bewaren. Er is geen probleem om nu op je bek te gaan. Dus, ik hoop dat jij gewoon de moed vindt om hier Wat samen word je met ons eerst, te hè? spitten. Mooi spit even. Ik was in Londen met een don, met Matto op. Perron. Op perron. Bam, bam, boom, boom. Chaka. Chaka fucking boom. We dachten zo van, shit, Nico, we zijn misschien niet dom. Maar de straten zijn heel. Waarom? Bron 9334, Harry Potter, Otter Hogwarts. Ik eens bij een stand, what the fuck. Elk jaar was er een festijn. Toveren, kaarsen, branden. Toveren in de klas, moest lezen, what the fuck. Lezen, wezel, toveren in een wezel. Avacadabra, spreukenleger. Even speech man nog, goed. Applaus. Even deze ruimte applaus. Toveren in een wezel. Ron Weasley. Ron Weasley. Ik heb hier een spatel. Ja. Wat gaan we doen met die spatel? Ja, schrijf Waarom op is iets die spatel? zeggen. Maar dat maakt niet uit, want wij zijn eentje. Eentje wat? Eentje wat? Ja. Ja. Goed, want wij zijn echt een fucking brave crew. En wij zijn de boys. Wij zijn maar de 32 en niemand kan ons niet maken. Ik ga even één onder de droppen. Fucking mannen. Wat is er mijn alarm? Fucking minimaal salaris. Wij zijn hier daar. Niet pas in deze huis. Wat we. Wij gaan naar alarm. Deze is mega low. Deze is mega low.
Dat is een bungalow. Dit is een bungalow. Wow, bungalow. Wow, bungalow. Dit is een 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 bungalow. Oké, dit is een bungalow. En een Thuis op bungalow. tv. Ik ga niet flow. Thuis op tv. Kijken we met 2, 3, 4, 5, 6, 7. Een 8. En Massimo. Niet veel. Dit is bungalow. En ik bungalow. Wat ik gewoon weet, man. Oké, we eindigen op tegen. Ik blijf spitten, dat is GG7. Hier allemaal samen in deze bungalow. Echt iedereen hier die spit lay low. Dus iedereen fucking lay low beat in ons bedje. Allemaal pietje liggen. Mooie vroeg, rustig opstaan. Eigen cornflakes allemaal voor de baas. Want iedereen bij. Sleuteltje uit de kluis, de Jacob is de code. Iedereen, mannen, fucking bro, code. Echt waar, ik ben hier echt flow. Ik geef nu mijn speed door aan de Massimo. Oké? Zeg Massimo. Massimo! Ik heb voor de rug, man! Is al het opnemen, of niet? Ja. Het waren dags, hè? Dan kan ik niet veel praten. Maar oké, we gaan hier echt wel. Toch praten. Of niet, toch niet. Dit zijn mannen hier. Ik moet niet omkijken naar mijn rug, want ik zie die staan. Ik zie die staan. Misschien staat er een spiegel daar op de volgende raam. Ik weet het niet. Misschien is het een droom of zo. Die mannen staan achter mij, maakt niet uit. Die mannen staan voor de baas, maakt niet uit. Nieuw beatje. Nieuw beatje. Nieuw beatje. Liedje.